Ja, de laatste keer een nat pak of natte kleren was met zwemdiploma A en B. Maar we vieren vandaag het heugelijk moment dat het zwembad nog 20 jaar lang open kan blijven in Lichtenvoorde. In veel gemeenten wordt bezuinigd op zwembaden die soms zelfs de deuren moeten sluiten. Maar in Lichtenvoorde investeren ze juist. Komende zomer wordt het zwembad voor bijna 3 miljoen euro gerenoveerd. En ook daarna blijft de gemeente Oost Gelre er geld in steken, zodat het nog zeker 20 jaar open kan blijven. De wethouder en de voorzitter van de stichting die het zwembad exploiteert gingen in pak te water om een handtekening te zetten onder een overeenkomst. Ja, de laatste keer een nat pak of natte kleren was met zwemdiploma A en B. Maar we vieren vandaag het heugelijk moment dat het zwembad nog 20 jaar lang open kan blijven in Lichtenvoorde. Het zwembad was in 2010 nog op sterven na dood toen de gemeente dreigde met sluiting. Door het oprichten van een stichting en het aantrekken van vrijwilligers lukte het Lichtenvoorde om het zwembad in stand te houden. Altijd enthousiast en wanneer er iemand uitvalt komt daar ook snel iemand weer voor terug. En zodoende houden we alles bij de tijd. De gebruikers van het zwembad zijn blij dat het bad in Lichtenvoorde ook voor de komende 20 jaar behouden blijft. Het gemak dat je eigenlijk in je buurt ook op de fiets gewoon hier naartoe kan. En ook denk ik voor ouders het gemak met kinderen, dat is gewoon heel belangrijk. Ik ben zelf vrijwilligster van het zwembad, dus ik kom ook eigenlijk om de week op woensdagavond zit ik achter de balie. En dat is ook eigenlijk heel leuk, daar zie je ook veel mensen en het is gewoon heel belangrijk dat dat gewoon blijft. Maar in ieder geval is het zo dat de huidige accommodatie over 20 jaar echt op is. Dus dan kan het in de huidige vorm ook niet meer verder op de manier hoe we het nu deden. Dus dan zullen we denk ik inderdaad echt met elkaar moeten gaan kijken hoe gaat het zwemmen verder in Oost Gelre. Maar laten we eerst maar eens genieten van nog 20 jaar zwemmen in Lichtenvoorde. En alle chapeau aan de vrijwilligers dat ze het weer willen trekken voor de komende jaren.